So get your purpose, man. Get your God-given gift that God gave you at birth, you know. Jullie geboren waar je God me veel gaven gegeven. Waar je gaven niet God je speciaal voor jou gegeven. Hij gaven gaat laten uitstaan, you know. Gaat laten mooi plekken gaan, gaat laten je mensen rek, you know. Because mensen, hij gaven nodig wat in jou gezet is, you know. En je wil niet zo veel als mogelijk mensen helpen, you know. En gaat die oor succes en dan gaat die oor jou niet, gaat maar niet oor, je moet voor God kan eer, man, you know. So, je gaat voor God eer, die jouw gaven wat hij voor jou gegeven heeft, opgeboorte, you know. En so, ja, het is belangrijk, mensen. Ik is maar niet die om jullie te helpen, om jullie te kijken naar die pad voeren toe, you know. Dat jullie moet die kostbare tijd aan die afgrond en stoten, man. Gebruik die kostbare tijd om jezelf op te leggen, om jezelf te kijken, om jezelf te beloven, man, als een persoon, you know. En